Het binnen spannende dagen voor de leerlingen van Fjouwer TL van CSG Lutger in Burgum. Zij dienen nu het examen natuurkunde en wachten boeten vol spanning op haar test. We beginnen natuurlijk stipt om jou 12 en dan moet iedereen ik binnenwezen en we moeten checken dan even dat er ik nog hier mist en mogelijk maar we nog hier in het bed belly of zo. Ik op een midden, dat is bij ons een keer gebeurd. Maar nee, we moeten de voorbereiding natuurlijk zo perfect doen dat iedereen rustig begint om jou 12, dat ze 12 volle uren de tijd hebben om het examen te maken. En dus we troch de surveillanten alles kleerzet. Het examen is dit jaar net op squallen, maar in het kerkengebouw de Ikker. Dat had vanzelfs alles te kraaien met de coronaregels. We zitten in een hele grote zaal, in het kerkenzeel, maar het is een perfecte locatie wat ons betreft. Het is heerlijk rustig hier en de bank is zich supergoed concentreren. En dan mij elke niet binnenkomen. De jassen onder de kapstok, de mobiel in een bakje en dan een tafeltje uit ziekje. Om jou wat waan, dan wordt het stil in Burgum. De leerlingen hebben het in principe ontjelven fjouweren de tijd. Als ze eerder kleer binnen, maaien ze op zette tijden voort. De meesten van haar hadden de tijd wel nodig. Maar dan, tjin binnen de eerste leerlingen kleer. En dan is vanzelfs de vraag hoe ze het examen maken ha. Nederlands is dat vond ik makkelijker. Dat stipt me wat meer om, maar dit vak mat even, zeg maar, mat er even meidje en dan dat wie net heel geweldig, maar mat er wat voor meidje. Natuurlijk kunnen we sowieso altijd al mijn lastigste vak. Maar hij voelt me wel meer mij dan dat ik hier dacht. Ik dacht dat het moeilijker weer was. Gemengde gevoelens dus, bij de leerlingen. Dat had direct met te krijgen dat gewoon van haar een soort thuisonderwijs volgje moesten. Vanwege corona. Ik denk dat ik altijd gewoon alles normaal wie dat het beter geweest. Maar we hadden nou weer 12 weken vakantie gaan. Dat vond ik best veel. Want dan best 12 weken dan krijg je geen uitleg meer, dus maar het kan wel. Maar dan moest naar mijn leraar bellen of appen, zeg maar. Maar omdat we 12 weken gewoon alleen thuis was vond ik het best jammer. Zeg maar. Ik hier even nou even 12 weken naar squalengang, zeg maar. Dan zit het een beetje meer in de flow. Er is natuurlijk wel voor hier minder lessen, minder jong. En dit hier ik het wel heel mooi voorspiegelen dat ze alle lessen volgen kunnen. Maar er is natuurlijk wel van alles met hun gebeurd. En dat thuis zitten en online lessen. En dat heeft absoluut invloed op het uiteindelijke resultaat. Daar ben ik wel van overtuigd. De leerlingen hoop je er het beste van. Morgen stiet voor haar een economie op de planning. Daarna volg je nog een soort orenexamens. En dan, hopelijk van het simmer, het diploma. Die orenvak, dat moet wel goed komen. En ik zie er voor de rest wel goed voor, dus dat moet goed komen.